Hidde Schröder. Nou, goedenavond allemaal. Heel erg spannend en vooral heel erg leuk om hier te staan, eindelijk. Het was onze eerste keer dat we zoiets organiseerden, vandaar dat we qua planning niet helemaal zijn uitgekomen zoals gepland. Ik ga mijn verhaal iets inkorten, zodat we niet weggestuurd worden voordat we... Goed, laat ik beginnen. Wij zijn dit symposium begonnen om een open discussie te starten over zaken waar wij zelf vaak alleen met elkaar over konden praten. En als we daar thuis over spraken, toch vaak verhitte discussies over kregen of gezegd werd dat we ons maar beter konden richten op onze studie of op het vinden van een baantje. Desalniettemin hopen we dat we toch enkele van jullie bewust hebben kunnen maken van wellicht wat nieuwe informatie. Er was al vrij veel bekend over 9/11 en andere conspiracies, maar ook vooral het verhaal van werk over stralingsbewustzijn, wat erg actueel is en waar vrij weinig over bekend is. Ik wilde mijn verhaal eigenlijk beginnen met een gedeelte van de film Zeitgeist, een documentaire die ik ongeveer 10 jaar geleden zag, die bij mij veel in werking heeft gezet. Omtrent het in twijfel stellen van, in twijfel trekken van de wereld waar we in leven. Maar dat gedeelte sla ik even over. En ik wil eigenlijk doorswitchen naar... het effect wat het verdiepen in al die conspiracies op mij had, is dat ik me enorm af ging zetten tegen een bepaalde norm en eigenlijk een beetje me alleen voelde in de strijd van het brengen van waarheid, althans ik dacht dat dat de waarheid was. Daardoor ben ik me enorm gestort in alle andere conspiracies en theorieën die er de ronde deden, waar ik me enorm in heb verloren. Tot het punt dat ik me meer ging bezighouden met bewustzijn of spiritualiteit, gezonder ging eten, meer ging sporten en ben gaan mediteren. Ik heb in 2012 een Vipassana meditatieretreat gedaan, waar je 10 dagen in stilte 10 uur per dag mediteert, wat heel veel met mij gedaan heeft. Toen ik terugkwam, toen besloot ik me om me niet meer zoveel te gaan focussen op alle dingen die er mis waren, maar meer om te kijken van wat kunnen we nou doen om de wereld beter te maken, wat zijn nou eventuele oplossingen. Toen ben ik op het pad gekomen van een meneer genaamd Michael Tellinger, die het idee verkondigde van een alternatieve manier om de maatschappij in te richten. Met een Ubuntu-samenleving. Ubuntu is een oud Afrikaans begrip dat staat voor ik ben omdat wij zijn. Ik zag een presentatie, ik heb alle presentaties gekeken, maar een stukje wat ik jullie ga laten zien, dat maakte een enorme impact op mij. It's not the love of money. Many people ask, oh, it's just the love of money. Money, there's nothing wrong with money, man. It's just a form of exchange. You know, we're so poisoned that we try and argue for it. We try and defend it. That's how poisoned our minds have become. It's incredible. It's not the love of money. It's the mere presence of money that causes all these problems. If you take money out of the system, all this stuff suddenly and miraculously vanishes. So what is the solution? If it's the mere presence of money or the love of money, of all of the above, what are we going to do to solve the problem? The answer is so blatantly obvious. Remove money. Just get rid of it. Get rid of it. What do we need it for? It's causing all the strife in our lives. It's destroying our planet. The mines are raping our Mother Earth, taking out the precious guts out of our Gaia and distributing it around the world to people that claim they own it. It's sick. The obvious questions,
if you remove money, so who's going to shovel the crap? How are we going to pay for things? I'll just sit on my ass and do nothing. I want 50 Ferraris. You know, are we going back to the Dark Ages, living in caves? Is this a lawless society? Who's going to make the rules? Why should I do something I don't want? These are the first things. I know that these are the most commonly asked questions, and I'm sure that you're asking some of them to yourselves. But I can tell you that as you work through this process of a moneyless society, a Ubuntu society, where everybody contributes their natural talents or acquired skills to the greatest benefit of all, with certain minor rules that are not rules, it's really just an agreement that this is how we're going to work together. The moment you start working in that kind of community, the abundance is so spectacular that we, right now, cannot imagine it. It is not possible for us to imagine it until you start immersing yourself in this kind of thinking. And I call these the Ubuntu communities, as I said, where everyone contributes their natural talents or acquired skills for the greater benefit of all in the community. A new social structure for a new world and a new age. Abundance for all beyond our wildest belief. There are 5 mantras, 5 key points to the Ubuntu society. And it's not barter or trade. Everybody often jumps, a lot of people jump to the conclusion, think, oh, let's go back to barter. No. He who has more to barter or trade will eventually rule the roost. So you can't go to that system. If you have nothing to trade, what are you going to say? Well, I got nothing to trade, so I'll have to, kiss your butt. No. So the Ubuntu contribution mantra is the 5 points. No money, no barter, no trade, no value attached to anything greater or lesser than anything else. Because why? Each one of our contributions should be and is equally valuable. If you start telling, well, I'm a doctor, my time is more valuable than yours, you're barking up the wrong tree, brother. Okay. So, and the final one, where everyone contributes for the greater benefit of all in the community, because that is how you get rewarded. You get rewarded by the recognition of the people in your community. Isn't that the highest reward everybody wants? And is trying to buy with money is recognition and respect of others? In essence, ultimately, that's what most people really want, is just to be loved and recognized for what they've done. And they think they can use money to do that. Ik kwam deze presentatie tegen en de bevlogen manier waarop meneer Tellinger zijn verhaal deed enorm veel met mij. Ik dacht, nou, hier wil ik deel van uitmaken. Dus ik ben naar de website gegaan en een paar maanden later vloog ik naar Zuid-Afrika toe om deel uit te maken van die Ubuntu community, waar hij dus een idee oppert van een samenleving waar geld niet zo'n prominente rol speelt. Dat is onder andere waar ik Sam heb leren kennen van Knowledge Matters. Dat was een interessant avontuur. Echter kwamen we er al snel achter dat meneer Tellinger zelf wel heel veel met geld bezig was. Eigenlijk kon ik het over niets anders hebben dan geld. Daar aan allerlei projecten gewerkt voor de community, maar vooral ingezien eigenlijk dat het nog niet zo makkelijk is om te ontsnappen aan die kapitalistische samenleving waar we mee zitten. 2 maanden later ben ik weer teruggevlogen naar Nederland, redelijk gedesillusioneerd, maar eigenlijk ook heel erg empowered, want ik heb daardoor ingezien dat een positieve bijdrage leveren of een verschil maken niet zozeer zit in grote dingen zoals een putgraaf in Afrika, maar dat het eigenlijk voornamelijk zit in de kleine dingetjes, weet je, de contacten die we daar hadden met de bewoners van de communities. En ik ben al vrij snel gaan beseffen dat het dus inderdaad zit in die kleine dingetjes. Na al het heftige wat hier besproken is vanavond wil ik jullie eigenlijk naar huis sturen met een gevoel van, nou, er zijn toch dingen die je kan doen om een positieve bijdrage te leveren zonder dat je naar Afrika hoeft of zonder dat je een symposium hoeft te organiseren of andere grootste dingen. Maar het zit dus in de kleine dingetjes, ben ik me van bewust. Zo grappig elke keer als ik die slide zie die ik al een tijdje voor me had, lees ik het ook meteen in de stem van Morgan Freeman. How do we change the world? One single act of kindness. In ieder geval, het zit dus in de kleine dingetjes volgens mij. Maar al met al was het hele proces van me te verliezen in al die conspiracies
heel belangrijk geweest om tot het besef te komen. De essentie van mijn verhaal is eigenlijk dat als je iets wil veranderen, dat je moet beginnen met naar jezelf te kijken. En op te houden met wijzen naar anderen en af te wachten tot iemand anders wat verandert. Er is een theorie die ik mooi vind, die heet het 100 Monkey effect of 100 Monkey theorie. Het gaat uit van het principe dat als genoeg mensen een bepaald gedrag hebben aangeleerd, dat het dan op wordt genomen in het onderbewustzijn, in het collectieve onderbewustzijn. Ze hebben een test gedaan bij een eiland in de buurt van Japan, waar allemaal een eilandengroep, waar apen leefden die zoete aardappels aten. En op een gegeven moment was er één aap die bracht die zoete aardappels mee naar de zee om daar het zand eraf te wassen, waardoor de aardappel lekkerder smaakte en het zand er vanaf was. En toen een bepaald percentage van die groep apen dat gedrag had overgenomen, toen gingen opeens al die eilanden daaromheen ook dat gedrag overnemen, alsof het soort in het onderbewustzijn was opgenomen. Net zoals er bepaalde uitvindingen tegelijkertijd gepatenteerd zijn, zoals de stoommachine en de radio volgens mij, terwijl het nog niet gecommuniceerd was. Er is dus een soort iets wat ons verbindt, wat ervoor zorgt dat, nou ja, het in de lucht hangt, waar je het eigenlijk uit kan pakken. En ik denk dat als je een bepaald gedrag vertoont of een bepaalde positieve mindset hebt, dat dat een sneeuwbaleffect kan hebben. Daar komt het eigenlijk op neer. Gandhi komt op hetzelfde neer wat ik net zei. Je moet het verschil zijn wat je wil zien in de wereld. Los van het symposium wat ik met Gijs en Sander heb georganiseerd, heb ik gekeken naar wat voor dingen kan ik nog meer doen, naast dat ik gewoon werk en naar de wc ga. Dat doe ik ook. Ik ben een blog begonnen, of eigenlijk een Instagram-account en een Facebook-account waar ik elke dag een quote post om een positief bericht de wereld in te sturen. Dat heet de Quote Curator. Volg me vooral eventjes. Ik ben gisteren over de 5000 volgers heen gegaan, heel leuk. En ik kwam een filmpje tegen, een paar weken geleden op social media, van een meisje die op school mensen, medeleerlingen voor de camera zette. En wat mij een heel goed gevoel gaf toen ik dat zag. Dat wil ik graag met jullie delen. Basically, I'm making an integrated arts video and I'm just taking pictures of things I find beautiful. Oh, that's sweet. Right in the blood. Things that I find beautiful. Of course. So I just need you to stand there and exist. Of things I find beautiful. And I think you're a beautiful person. Of course. It's so awkward. It's not. Okay. Things I find beautiful. And you got a great look. You're beautiful. Just taking pictures of things I find beautiful. I find beautiful. And so yeah, I think you got a really good look, so I took a picture of you. Beautiful, and I think you got a good look. No problem. What's your name? Awesome. Awesome. Things I find beautiful. Of what? Things I find beautiful. I'll catch you in the face. What? You're saying you find me beautiful? Yes, of course. You better wash your ass. You're a beautiful being, and you know it. Shut up. You're a beautiful being, and you know it, Zoe. Alright, are you done then? Do you have what you need? Why are you being like this? Clearly you're being goofy.
Things I find beautiful. I'm taking pictures of things I find beautiful. Things I find beautiful. So yeah. Are you serious? Yeah. Just continue to look at me. Just to do anything? Yeah, do anything you want. What the fuck am I doing though? Just look at me. Just look at me. I kind of don't believe it. Beautiful. Things I find beautiful. What? Things I find beautiful. Things I find beautiful. Of course. We'll make up another thing too. Things I find beautiful, so. Things I find beautiful. I'm sorry. No, it's completely fine. You're not bad. And I'm just taking pictures of things I find beautiful. That is so nice. Well, it's the truth. This has been such a great day. Ja, it has been a great day indeed. Mijn verhaal is heel anders gegaan dan ik me had voorgenomen, maar dit filmpje raakt eigenlijk wel de essentie van hoe makkelijk het is om iemand zich goed te laten voelen of om een positieve bijdrage te leveren. Het zit voornamelijk in hoe je omgaat met je medemens en doe dat. Het is precies 7 uur. We gaan stoppen om 7 uur. Ik heb begrepen van Rick, die het licht en de techniek bediend heeft vanuit boven. Dankjewel Rick. We nog iets langer kunnen doorgaan, maar ik kan me goed voorstellen dat jullie allemaal honger hebben. We zouden eigenlijk nog een groepsdiscussie doen. Maar ik denk dat het misschien goed is dat we dat bij het volgende symposium voortzetten. En we gaan bij Café de Jaren, hier om de hoek, nog even wat drinken en nabespreken voor degenen die zin hebben om aan te sluiten. Wees welkom. Gijs en ik hebben dit uit onze eigen zak betaald. Het kan gedoneerd worden bij de deur, voor de prijs als jullie een kleine donatie kunnen doen. En ik ga afsluiten met een heel kort fragment van iets wat veel indruk op mij heeft gemaakt toen ik dat zag. Ik heb zelfs de tekst op mijn arm laten tatoeëren en ik vind het een hele mooie mantra. En het geeft een beetje weer hoe ik graag in het leven sta. Bill Hicks. There is a point. Is there a point to all this? Let's find a point. Is there a point to my act? I would say there is. I have to.
The world is like a ride at an amusement park, and when you choose to go on it, you think it's real, because that's how powerful our minds are. And the ride goes up and down and round and round. It has thrills and chills, and it's very brightly colored, and it's very loud, and it's fun for a while. Some people have been on the ride for a long time, and they begin to question, is this real, or is this just a ride? And other people have remembered, and they come back to us, and they say, hey, don't worry, don't be afraid, ever, because this is just a ride. And we kill those people. Shut him up. We have a lot invested in this ride. Shut him up. Look at my furrows of worry. Look at my big bank account and my family. Has to be real. It's just a ride. But we always kill those good guys who try and tell us that. You ever notice that? And let the demons run amok? But it doesn't matter, because it's just a ride. And we can change it anytime we want. It's only a choice. No effort, no work, no job, no savings of money. A choice right now between fear and love. The eyes of fear want you to put bigger locks on your door, buy guns, close yourself off. The eyes of love instead see all of us as one. Here's what we can do to change the world right now to a better ride. Take all that money we spend on weapons and defense each year and instead spend it feeding, clothing, and educating the poor of the world, which it would many times over, not one human being excluded, and we can explore space together, both inner and outer, forever in peace. Thank you very much. You've been great. I hope you enjoyed it.